Het belangrijkste nieuws van Curaçao in het Nederlands. Extra Journaal. Vers van de pers. Welkom bij Extra Journaal. Fijn dat u weer kijkt. We hebben het belangrijkste nieuws voor u op een rij gezet. We beginnen met het bericht dat er een halve dag vrij wordt gegeven bij de afscheidsparade tijdens carnaval 2026. Gisteren was er een persconferentie van verschillende carnavalsgroepen waar ook minister van Onderwijs, Wetenschap, Cultuur en Sport Citré van Heijdorn aanwezig was. Hij liet weten dat de regering van Curaçao een halve dag vrij zal geven om mensen bij Marcha de Despedida, het afscheid van het carnaval, op tijd aanwezig te kunnen zijn bij de parade. Hij zei dat tijdens de persconferentie dat er gesprekken zijn gevoerd met de VBC, de Vereniging Bedrijfsleven Curaçao, en die willen ook mensen vrijgeven. De voorzitter van de VBC, mevrouw Mireille Hoy-Troeman, die stelde dat er overeengekomen is met veel bedrijven dat als het kan, ze om 12 uur sluiten, zodat de afscheidsmars om 3 uur in de middag kan vertrekken. Dat geeft mensen voldoende tijd om aanwezig te zijn bij de afscheidsparade. Weinig interesse in basisbetaalrekening. Dat zei de voorzitter van de Curaçaose bankiersvereniging CBA, Piero Hurtado. Hij sprak gisteren in het parlement van Curaçao en hij gaf onder meer aan dat de wet die in juli van dit jaar van kracht is gegaan, de mogelijkheid geeft dat mensen een betaalrekening kunnen openen. Maar heel weinig mensen maken daar tot nu toe gebruik van, zegt Hurtado. Hij vraagt zich af of er misschien niet een groep in de samenleving is dat liever cashgeld heeft in plaats van een bankrekening. Politie kondigt eindejaaractie aan. Zoals we gewend zijn aan het eind van het jaar laat de politie weten wat ze gaan doen om te zorgen dat we een eindejaar zonder herrie kunnen verwachten. Findi Anja Sin Sanzanja, dat is de leuze van de politie en daarvoor zal onder meer een reeks verkeerscontroles worden gehouden. Er zal worden opgetreden tegen het illegaal bezit van wapens en drugs. Er wordt gecontroleerd op het gebruik van alcohol achter het stuur en op strategische locaties zal de politie staan met blauw zwaailicht aan, zodat het zichtbaar aanwezig is voor weggebruikers en hun aanwezigheid bijdraagt aan het veiligheidsgevoel in de omgeving. Getroffen stranden worden opgeknapt. Dat heeft het ministerie van Gezondheid, Natuur en Milieu bekendgemaakt. Deze week is begonnen met onderhoudswerkzaamheden aan de stranden in het westelijk deel van Curaçao. De Ruwe Zee heeft daar eind oktober schade veroorzaakt. En volgens premier Guilmar Pisas, die ook belast is met landbouw, milieu en natuur, is er inmiddels gewerkt aan het opknappen van de stranden. Het gaat onder meer om Boca Sami, Playa Piscador in Westpunt, Grote Knip en Kleine Knip, Daiboy, Lagoon en Santa Cruz. Vuilstort Bonaire moet sluiten. Dat is overeengekomen tussen staatssecretaris Eddy van Marem en het bestuurscollege op Bonaire. Eind 2028 moet de vuilstortplaats Celibon Lagoon op Bonaire definitief dicht zijn. Het bestuurscollege stelt dit jaar en volgend jaar voldoende geld beschikbaar voor een gezonde bedrijfsvoering. Om de meest urgente risico's voor de volksgezondheid aan te pakken gaat het ministerie van Binnenlandse Zaken en Koninkrijksrelaties het eiland ondersteunen. Dat blijkt uit een overeenkomst die gisteren is ondertekend tussen het bestuurscollege en staatssecretaris Van Marem. Zoals bekend zijn er problemen bij de vuilstortplaats al lang gaande en moet er daadwerkelijk iets gebeuren om te zorgen dat de overlast voor mens en milieu ophoudt, stopgezet wordt. Week van de crisisbeheersing en crisiscommunicatie. Die begint volgende week. Van 24 tot en met 28 november is Curaçao gastland van de Week van crisisbeheersing en crisiscommunicatie. Al voor de 6e keer komt deze halfjaarlijkse conferentie tot stand door nauwe samenwerking tussen beleidsmakers, hulpdiensten en ketenpartners uit het hele Koninkrijk. Samen wordt gewerkt aan een sterkere en beter voorbereide aanpak van crisisbeheersing. Thema van de bijeenkomst is 1 Koninkrijk, 1 kracht, samen weerbaar in elke crisis. Buurtbewoners ruimen afval op. Dat is altijd mooi nieuws. Buurtbewoners van Bonam en omgeving hebben de handen ineen geslagen en hebben de ronde klipweg schoongemaakt aan beide kanten. De bedoeling was die hele lange weg helemaal schoon te maken, maar er lag zoveel afval
dat het niet gelukt is om de hele weg schoon te maken. Maar er is wel heel veel vuilnis ingezameld. U ziet het op de beelden. Veel vuilniszakken vol troep. En daarmee is Curaçao weer een stukje schoner en mooier. Dat is mooi en ook omdat het een initiatief is van de buurtbewoners zelf. We gaan even naar een break. We zijn zo bij u terug. Você que conta dushi, orbo tem a liberdade de determinar bo futuro. Na momento que você sentir claro para comprar casa, é profissional na Banco de Caribe te oferece guia sem igual. Sala espacioso, cozinha bom equipa, curral grande turno-flor e piscina para baja calor. Esse é o poder de por escolher consciente e sem limite. Hopi Dushi. Traga você via WhatsApp na 432-3000. Banco de Caribe. Extra in Nederland. Van Amsterdam tot Arnhem, van Groningen tot Maastricht, Extra is erbij. Volg Extra Digitaal en blijf op de hoogte van de belangrijkste ontwikkelingen in Nederland. Extra Digitaal is te zien op verschillende platforms en kanalen zoals WhatsApp, YouTube, Facebook, Instagram en ook TikTok. Wilt u ons op de hoogte brengen van een evenement of iets doorgeven? Neem contact op via WhatsApp, e-mail, Facebook of bel gewoon 06 1364 2945. Volg of abonneer je op Extra Digitaal. Klik aan en volg ons. Vamos celebrar com o Extra Sub 50 aniversário. Com um tremendo super mega campanha 50 anos. Regalando más de 50.000 florines na premio. Entre otros, pasaje y estadía en Holanda para 2 personas, estadía de Hotel Sandals, microwave, stove, frigider, cama, bondi gasolina, bondi comida y hopi más. Premio principal, un auto Kia Picanto. Busca Bocorán Extra Tour Dia, subir el website www.extra.cw y participar para Bota Demo. ¡Suerte! Nou, de hele week stond natuurlijk in het teken van het Curaçaose voetbal. Het Curaçaose voetbalteam heeft zich gekwalificeerd voor het WK. En dat zorgde voor heel veel positiviteit. Vanuit Nederland kwamen er ook berichten binnen over kritiek. Nou ja, dat zal er altijd zijn. Wij moeten ons focussen op de positieve resultaten. En Curaçao heeft van de landen die tijdens de laatste kwalificatieronde speelden de beste cijfers gepresenteerd. Van de 12 teams die deelnamen aan de laatste kwalificatieronde eindigde Curaçao samen met Panama op de eerste plaats met 12 punten uit 6 wedstrijden. Geen enkel land haalde meer punten tijdens de kwalificatiewedstrijden. En zoals bekend heeft Curaçao in de hele kwalificatie ook niet verloren. Daarnaast was de selectie van Curaçao het team dat tijdens de laatste kwalificatiewedstrijden de meeste doelpunten maakte, 13 in totaal. En het beste doelsaldo had plus 10. Ook was de selectie van Curaçao het team met de meeste verschillende doelpuntenmakers in deze ronde. In totaal scoorden 10 verschillende spelers voor Curaçao tijdens de kwalificatieronde die afgelopen dinsdag werd afgesloten. En hoe die werd afgesloten, dat weten we allemaal. 0-0 tegen Jamaica en daarmee kwalificatie. Curaçao was één van de 2 teams met de meeste clean sheets. Dat zijn wedstrijden zonder tegendoelpunten. Bij 4 wedstrijden werd geen enkel doelpunt geïncasseerd. En dat is natuurlijk mede te danken aan keeper Eloy Room. Dan gaan we naar iets anders positiefs. Jandino Asporaat, bekend als comedian, ondernemer, Curaçaoenaar. Hij liet weten onlangs dat hij emigreert. Hij en zijn familie gaan gewoon vast op Curaçao wonen. Als kind vertrok hij van Curaçao naar Nederland, maar hij vond het belangrijk om aan te geven dat hij is geëmigreerd. En in dit interview legt hij ook uit waarom hij dat heeft gedaan. Welkom in de studio, Jandino. De reden dat we je hebben uitgenodigd, en het was ook overal over het nieuws, je bent geëmigreerd naar Curaçao. Volgens mij was je hier al heel erg vaak, maar die stap, Ja, zelfs met een persbericht, is wel echt een stap. Hè? Het is echt iets wat je ook wil laten weten. ja, het is echt een signaal. En niet alleen naar Nederland toe, maar naar de andere Curaçao, naar rond Mundo. Zeg van, hé, luister, we gaan naar huis. En we deden het al, wat je al zegt. Ik vloog eigenlijk elke maand, was ik hier 4 à 5 dagen in de regio, op de eilanden, aan het werk. Maar nu willen we ook echt laten zien van, jongens, het is tijd om nog meer bij te dragen aan de groei van onze eilanden. Het is nodig, we moeten naar huis. Sorry dat ik je onderbreek, maar je hebt er een mooi moment voor gekozen. Want
een paar dagen later zijn we wereldnieuws met Curaçao geworden. Ik heb het gevoel dat ik de laatste stap was naar de WK. Ja. En ook dat is zo bijzonder hoe alles eigenlijk samenkomt. Wat ik zo mooi vond, dat overal nieuws stond er, CNN, noem maar op. Het kleinste land. Maar wat dat heeft laten zien is, je bent misschien klein, maar als je samenwerkt ben je in staat om hele grote dingen te doen. En dus wij zijn weer thuis om nog extra de bijdrage te leveren op sociaal, cultureel en economisch niveau om te groeien. Dus ik ben thuis. Ik ben zo gelukkig en ik was al gelukkig, maar dan word ik hier extra gelukkig. Wat zijn de reacties? De reacties zijn 90% is trots, is fantastisch. In die 90% zitten er ook mensen van, maar waarom? En dat vind ik raar. Dus wij zeggen, Waarom ben je terug? Dat ik denk van, hoezo? Waarom? Nee, maar ze verwachten van, kom terug, maar toch wanneer je 60 bent. Denk ik, nee, juist nu. Ja. Je moet eigenlijk tegen mij zeggen, Dino, waarom ben je zo laat? Waarom nu pas? Ja. En je hebt een gedeelte, zeg maar, mensen die niet zo blij zijn. En vooral omdat je eigenlijk aan het werk nog bent in Nederland. En je levert, zeg maar, je bouwt hier. Dus je pakt geld in Nederland, vinden ze, en je stopt het hier terug. Pure diefstal. Terwijl... Die snap ik even niet. Nee. Ja, want wat ik doe nog mijn shows. Ja. En ik stop, dat geld stop ik weer in het eiland. Maar dat deed ik altijd. Ik was altijd hoofdmango, alles wat wij deden. We werkten daar en we stopten het terug in het eiland. En terwijl je hebt ontiegelijk veel mensen hier, die hier werken, hotels, grote zaken hebben. En het geld gaat naar Nederland. Ja. Dus ik kijk naar zulke mensen en ik zeg, je moeder. En dan gaan we door met het leven. Want het is nodig. Hè? En je ziet ook met de voetbal. Nu opeens is de discussie, wat is wie? Waar komen ze vandaan? Waar zijn ze geboren? Jongens, het is tijd dat we naar huis komen. Ja. En het is tijd dat we gaan bijdragen aan de eilanden. Mensen moeten blij zijn. Je komt gewoon belasting betalen hier op Curaçao. Dat is hartstikke mooi. Maar even serieus. Het geeft ook een boodschap aan van... Het is niet Nederland, is het beloofde land voor wat dan ook. Hier komen, hier iets opbouwen, samen met andere dingen, werken aan Curaçao. Dat is ook belangrijk voor je. Ja, maar dat is... Kijk, ik snap zeker als je naar buiten gaat om te leren, maar je moet ook weten wat je daar buiten bent gaan doen. En dat was ook altijd de reden van mijn moeder ook, om ook terug te komen. Hè. Dus het is niet zo van, oké, je gaat daar, misschien ga je kennis opdoen. Ik heb geen hele dure opleiding genoten. Ik ben gewoon eigenlijk gaan werken, maar heel snel begon ik eigenlijk te merken, maar wacht even, ons eiland, waarbij heel vaak negatief in het nieuws wordt geplaatst door bepaalde mensen. Maar het zijn diezelfde mensen die hier komen investeren. En als je opeens dat patroon herkent, dat je denkt, nee, Curaçao, maar niet alleen Curaçao, Aruba, Bonaire, Sint Maarten, hoe aan het groeien, Saba, Sint-Eustatius, hoe dat aan het groeien is, dan zeg je tegen jezelf, wacht even, het enige wat wij moeten leren is comfortabel zijn, het oncomfortabele en samenwerken. That's it. Wat wij heel vaak willen is snel. Wij willen eigenlijk hetzelfde systeem wat wij hebben in Nederland, willen we hier toepassen. Dat gaat niet. En een beetje beter ook nog. Ja. Maar het gaat niet. Wat je eigenlijk moet doen is leren comfortabel worden in het oncomfortabele en leren samenwerken. En een grote voorbeeld is onze Blue Wave. Deze jongens, niemand gaf ze een kans. Kijk, nu merk je iedereen is helemaal blij. Iedereen had het al gezien van tevoren. Ja, maar wat ze hebben gedaan is, ondanks alle tekortkomingen, ondanks gebrek aan dit en gebrek aan dat, hebben zij het gepresteerd samen met de steun van onze nation, van onze natie, tot het allerhoogste podium te komen. En om het in betere perspectief te brengen, China heeft 1,7 miljard mensen, die is niet gekwalificeerd. Nee. India, 1,4 miljard mensen, niet gekwalificeerd. Wij hebben in totaal 300.000, maar laten we zeggen hier wonende ongeveer 160.000. Wij wel. Ja, en Roemang, we zijn daar. Ja. Ik had krullen. De laatste wedstrijd, voordat de wedstrijd begon, met die bos krullen. Daarna, mijn haar was weg. Maar de vreugde, de les die ze hebben gegeven aan ons is in de key. Als wij samenwerken, gaan we heel ver komen. Dus dat is de boodschap. Let's go. Mooi om te zien. Dan gaan we naar internationaal nieuws, want de Venezolaanse president Nicolás Maduro heeft laten weten dat de eerste gasexport naar Colombia klaar staat. Hij zei dat op de staatstelevisie.
Het gas staat aan de grens te wachten op enkele technische elementen, zodat Venezuela kan beginnen met verkopen aan Colombia. Vanaf daar gaan we niet stoppen, want Colombia en Venezuela moeten verenigd zijn, steeds meer verenigd. Zoals bekend heeft het staatsbedrijf PDVSA al als doel gesteld om in 2027 gas naar Colombia te exporteren, maar dat is dus vervroegd. En dat is ook nodig voor de economische verdere ontwikkeling van Venezuela. Die kan het wel gebruiken. Jarenlang waren Colombia en Venezuela belangrijke handelspartners. Dat heeft door confrontaties tussen beide regeringen een flinke deuk opgelopen. Maar nu is er weer veel mogelijk. En op dit moment wordt er al veel handel gedreven. Maar de gasexport moet nog verder bijdragen aan de economie van Venezuela. Daarmee zijn we aan het einde gekomen van deze aflevering van Extra Journaal. We zijn er morgen weer en ik hoop u ook. Beste, tot ziens. Dag.